Het NMCB krijgt geld voor 8 jaar. De eerste 4 jaar is bedoeld voor fundamenteel onderzoek. Fundamenteel onderzoek betekent dat we precies willen weten hoe iets werkt. Zelfs al kan je niet onmiddellijk gebruiken in het ziekenhuis. Met die kennis die we in de eerste 4 jaar opdoen, willen we toepassingen ontwikkelen die dokters kunnen gebruiken voor betere diagnostiek en betere behandeling voor patiënten. En die tweede toegepaste fase, dat zal beginnen in 2027, 2028. Als het fundamentele onderzoek voor die tijd nog geen duidelijke handvatten oplevert voor toepassingen die dokters kunnen gebruiken, dan, nou, in de eerste plaats wil dat niet zeggen dat er geen vooruitgang is. Soms duurt het gewoon wat langer. Maar we kunnen zeker ons onderzoek bijstellen, nieuwe richtingen zoeken, nieuwe kennis uit andere gebieden invoegen, met andere internationale experts samenwerken. En onze ideeën in een andere richting ontwikkelen. Ik ben heel optimistisch dat dat goed zal gaan. Ik zie bijvoorbeeld wat er gebeurt op het gebied van post-COVID onderzoek. Daar worden al nieuwe medicatie, nieuwe medicijnen, nieuwe behandelwijzen uitgetest. En ik verwacht dat binnen een aantal jaar daar ook onderzoek in de ME/CVS veel profijt van zal hebben. Als elders in de wereld andere bevindingen, hoopvolle, betekenisvolle bevindingen worden gevonden, dan zullen wij ons daar zeker op richten. In wetenschappers van nature heel internationaal gericht. We hebben veel contact met internationale onderzoekers. We zien elkaar op congressen, we lezen elkaars artikelen, bespreken elkaars resultaten. En zodra daar iets belangwekkends wordt gevonden, waar dan ook ter wereld, zullen we het snel weten en kunnen we dat inpassen in ons onderzoek. Zoals ik net toelichtte, we volgen zeer nauwgezet het onderzoek dat overal in de wereld gebeurt. En dat geldt zeker ook voor medicatiestudies, nieuwe behandelstudies. We kennen de literatuur, we kennen vaak de onderzoekers persoonlijk. We bespreken de resultaten en we zijn erg goed op de hoogte van wat er gebeurt. En zodra er veelbelovende uitkomsten zijn, zijn we heel goed in staat om daar snel op in te springen en dat toe te passen hier lokaal en dat verder te onderzoeken. Onderzoekers binnen het NMCB die publiceren al nu heel veel resultaten. Rob Wust was de laatste tijd zeer nadrukkelijk in de media aanwezig, internationaal en ook in Nederland, omdat hij bevindingen had gedaan die laten zien hoe PEM werkt. Bij post-COVID-patiënten in dit geval. Jeroen den Dunne, zijn onderzoek staat erg in de belangstelling, ook internationaal. Dus de eerste resultaten komen nu al binnen. En ik verwacht dat dit de komende 2-3 jaar alleen maar in volume en aandacht zal toenemen.